Ja, Johnny Jansen, hoe kijk jij terug op deze wedstrijd? Nou, ik ben heel erg opgelucht dat we uiteindelijk die 3-2 binnenhalen. Maar ja, teleurgesteld over de tweede helft. En heel erg blij met wat ik gezien heb op de eerste helft. En het is ook zo dat we in de pauze dit ook gewoon tegen elkaar hebben gezegd. Van jongens, je kunt vandaag echt jezelf verkopen. Hè? En de sfeer zat er goed in. En dat is ook zo gebleven hoor. Dus een compliment aan onze supporters. En, maar ja, het vandaag echt binding kunnen krijgen. Want je vergeet gewoon om hier een mooie show weg te geven. Ja, dan is natuurlijk de clichévraag. Ja, wat is dan het grote verschil tussen de eerste en de tweede helft? Ja, nou, dus, er zijn een aantal dingen wat ik vind. Is de discipline. Je moet gewoon in je discipline blijven voetballen. Je moet energie blijven leveren. En op het moment dat je denkt van we kunnen ietsje minder doen, dan blijft er ook te weinig over. Dan wordt het heel broos. Ja, en dat moet er gewoon uit. Ja, want hebben de spelers dan toch zoiets bij 3-0 van, nou, we kunnen wel even wat gas terugnemen? Ja, dat is, het is soms niet te vangen, man, wat dat precies is. Maar het is wel zo dat het uiteindelijk wel gebeurt. En dat is heel jammer. Hoe vond je de eerste helft? Ja, de eerste helft heb ik echt genoten van het elftal. Je maakt een mooie aanval, je krijgt een penalty, krijg je mee. Daarna vind ik wel dat we ietsje minder waren. Maar uiteindelijk pakken we het heel erg goed op. En je maakt een geweldige goal met Tibor. Mooie assist van Filip. En uiteindelijk maakt Henk ook een geweldige kopgoal. Dus ja, dat zag er gewoon heel goed uit. Ja, we werd natuurlijk toch nog even billen knijpen op het einde. Maar je zei het net ook al, het was toch wel een voordeel dat er weer publiek bij was. Ah, joh, prachtig man, prachtig. En wat maken ze een mooie sfeer in het stadion. En ik denk dat het fantastisch is dat ze er weer zijn. En laten we dit houden zo met elkaar, want dit voelde heel goed. We zijn nog ongeslagen, Johnny. Ja, ik ben er heel blij mee. Fijne avond. Dankjewel. Dankjewel. Jullie.